ik heb net mijn make-up op zitten, maar ik ben niet vergeten mijn haar. Dus ik heb jullie hulp nodig. Moet ik het los doen? Moet ik het vast? Als ik hem vast doe, ziet het er zo uit. Moet je hebben. Ziet het er zo uit? Zo plukjes. Kijk, zo plukjes. Ziet het er zo uit? Ziet er best cute uit. Maar ik kan ook die vlechtjes van maken. Komt het er zo uit, dus ja?